ingebroken hier zo. En Das heeft zojuist gebeld. Oké, okay, moeten we snel op zoek gaan naar de dader. Ja, Das heeft verteld dat het een beetje een fattige man was. Die een spijkerbroek aan had, een blauwe. En witte schoenen, een grijs shirt en hij had een hele mooie zonnebril op. Das, weet je welke kant hij op is gegaan? Ja, wijs eens aan. Waar liep hij heen? Ja? Daar die kant. Ja, die kant op. Oké, okay. Nou, pakken we snel bumper erbij en gaan we kijken of we hem nog kunnen grijpen. Ja, jullie moeten hier zijn. Oh, hallo. Hallo. Hoi, goedemiddag. Goeiedag. Hallo. Thomas. Hallo Das. Dit is Das. Hoi. Ja, die heeft gebeld. Er is ingebroken. Oh, nee toch? Ja, er moeten sporen afgenomen worden. Okay. En of jullie daarbij kunnen helpen. Ja, hoe zijn ze binnengekomen? Via de deur. Via de deur. Oké, okay, dan gaan we even kijken. Ja. Nou Das, je moet even hier blijven staan. Kijken. Okay. Ja, hier is een heel mooi krasbordje, die kunnen we even doen. Oké. Okay. Alsjeblieft. Zo, ik kan die even drogen. En dan voor de daktie. Even kijken of dit meneer toevallig wat ruitje heeft gekeken. Kijk, het kan heel goed kunnen hè, dat hij eventjes met ze heeft gekeken. We hebben in ieder geval sporen veiliggesteld van de breekijzer die de dader heeft gebruikt. Die hebben we netjes op zeil gezet. We hebben een 1-op-1 kopie van het breekijzer. We hebben het kozijn onderzocht. We hebben helaas geen vingerafdruk op aangetroffen. Waarschijnlijk heeft hij door de ruit gekeken of dat iemand wel of niet thuis was. Dus die hebben we nog even veiliggesteld voor DNA. We gaan nog even kijken of dat misschien nog op de raam staat. Je hebt nog wel eens dat ze naar binnen willen kijken of dat je thuis bent. Ah. Nou, zoals hier, waarschijnlijk heeft de dader zo gestaan. Om te kijken of dat je thuis bent. Dus we hebben in ieder geval vingerafdrukken. En die gaan we ook even veiligstellen. Meneer, tevoorschijn komen. Nee, tevoorschijn komen. Nee. Meewerker, anders wordt de hond ingezet. Zit er daar. Omdraaien. Omdraaien. Op je knieën. En je handen in je nek. Luister naar de vlieg, dan voor je gebeten. Collega, wat voel je? Goed gemaakt. Goed gevecht. Juist. Dat is knap. Goed zo. Juist. Zo Das, was een mooie aanhouding, of niet?
Ja, dat was zeker een toffe aanhouding. High five, man. Ja, en daarom is het ook heel belangrijk om in dit hele mooie weer je deuren en je ramen dicht te doen. En ook dat kleine sleuteltje achterboven moet je ook op slot doen. Ja, voor de hondeneigenaren onder ons. Als je je laatste rondje doet in de wijk, oren en ogen open, zie je een verdachte situatie, bel 112. Kom Bumper en ik eraan.